Filip. Zij zit de hele tijd aan mijn tand. Wacht even. Wacht even, Lo. Doe je langzaam, hè? Ja. Ik bedoel, Jas aan. jas. Zo. Emmy, mijn jas is sterk. Die mag je even accepteren. Wacht even. Emmy, mijn jas is sterk. Even dan. Vijf. Ik mag niet vastzetten. Ik mag vastzetten. Goed. Papa, Hier, Filip. papa, mag ik deze vastzetten? Nee, geef het. Laat het even los, want ik wil eerst even kijken of hij goed zit. Laat het los, zit die. Gaan we in de boot even in die. En dan krijg je, moet je hem om die bolder daarheen doen. Even kijken. Om die bolder. Als je die touw krijgt. Hier, omheen. Flip. Kun jij van mij die zeilen even erop zetten? Die kap. Naar beneden. Waar? Wat, Wat lager in die. wat moet ik daarmee doen met die kap? Kan maar los. Kleine hand.